De kringloopwinkel in Burgum is eind verleden jaar openen, maar is nu al voor een heel soort mensen tegenwichtig in deze dure tijd. Er komen heel iets meer klanten. Nou, we zien het gewoon aan de auto's die hier voor de deur staan. Ja, het klinkt een beetje raar, maar er zitten toch wel wat duurdere klasses tussen. En je ziet gewoon dat wat er nu in Nederland gebeurt, treft gewoon een heel breed publiek. Dus ze komen hier niet alleen maar weer voor de duurzaamheid, maar ook voor hun portemonnee. De simmer is nog net voorbij en de kachel hoeft ik nog net aan. Doch schrieren de beziekers van de kringloopwinkel hadden ta op een koele jest en een koude winter. Kruken en kachels binnen net om te slepen en worden gauw verkocht. Verder binnen tekkers en dikke kleren populair. Ze gaan nu echt al voor de winterkleding, de jassen, de truien. We zien ook al dat mensen bezig zijn met Sinterklaas. Dat ze al Sinterklaas inkopen doen. En dan gaan ze specifiek ook voor het houten speelgoed en niet meer voor plastic speelgoed. Dus we zien eigenlijk al een verschuiving in de seizoenen. Dat mensen al meer vooruit denken. Er worden net alleen nog kleren, watersquot, prularia en oorkwot kocht. Maar er wordt ook nog heel iets van alles binnenbracht. Zowel doet die admiraal van Burgum graag een oor helpen die het wol winterjasbroeken ken. Ik hier de twee nijen. En toen dacht ik, dat is asociaal in deze tijd. Ik dacht, vooruit hinnen brengen, want ze hadden er nood voor. Dus. Ja, er is verlet van, hè? Ja, precies. Hè? En er zijn mensen die hebben het heel zwaar op het moment. Dus ik dacht, fietsen en brengen. De kringloopwinkels verwacht je dat het de komende maanden nog volle drokker wordt.